Na 3 jaar van tarriering kon van de morgen het meubelatelier officieel openen worden. 8 meubelmakers en interieurbouwers konden het alleen net bolwerkje, stutsen de koppen bij elkaar en rjochten in haar branche de eerste coöperatie van Friesland op. Een uitdaging van haast €1 miljoen. Het grote voordeel is eigenlijk dat je gezamenlijk met vakgenoten de machinepark aanschaft, wat alleen heel moeilijk te doen is tegenwoordig. En daar zit het grote financiële voordeel in. We hebben een CNC-machine laatst aangeschaft. Een CNC-machine? Een computergestuurde freesbank. En dat wordt dus al je deel ter alle leden. Die zoest u alleen nog nooit betalen? Nee, dat zou me alleen nog nooit lukken. Wat kost het zo'n machine dan? De machine zit rond de 80.000, €90.000. Dus dat reikt niet meer uit. Dus dit is voor jou de toekomst? Dit is voor mij zeker de toekomst. Net alleen op financieel merk helpen de ondernemers mekaar. Zij hier meubelmaker Marianne Meijs zo'n beetje omzet dat ze haar bedrijf sluiten woer. Haar coöperatiepartner zocht een klant op voor haar. Mijn succes. Mijn waterportefeuille van meer dan een ton, maar ze nood de help van haar collega's weer in roppen. Die groep die versterkt het kracht, want je hoeft maar tegenspoed te hebben en ze helpen wel hoor. Dus ik heb het al ondervonden persoonlijk. Dus ik weet dat daar wel de kracht zit. De gemeente Dongerendiel is enthousiast door het initiatief. Ze wil de coöperatie nou landelijk op de kaart zetten als voorbeeldfunctie van succesvol ondernemen in Noord-Eerst-Friesland. Als het een succes is, dan draagt het ook zelfs uit. En dan zorgen mensen ook, en dan zullen ze ook zien dat het op een andere wijze kennen. En dat wij als gemeente dat ook stimuleren kennen, toch mensen erop te wijzen hoe het je gaat, dan doen wij dat graag.